Hey, deze video die is al een half jaar geleden gemaakt en geüpload, maar ik zag hem op YouTube en ik vond hem heel leuk en toen was ik dood op YouTube, dus deze video heeft nooit echt goed veel weergave gekregen, maar ik vond hem gewoon leuk, dus ik dacht, jullie willen dit vast wel zien. En als je denkt, hey, wat is dit lui gedaan voor jou, Max, je kan gewoon ook nieuwe video's opnemen. Normaal upload ik één keer in de 2-3 dagen. Nu upload ik gewoon achter elkaar met de livestream en al. Dus je mag eigenlijk helemaal niet zeuren, wist je dat? En als je denkt van, hey, hoe cool is het eigenlijk? Veel plezier met kijken naar deze YouTube-video. Mijn naam is Walnut. Abonneer. En ik zie je later. Ik heb een rode neus. Niet uitlachen. Alsjeblieft niet. Please. Alsjeblieft. Welkom bij de video. We gaan vandaag echt trippy shit doen. We gaan vandaag Minecraft spelen. Minecraft is trippy. Nee, we gaan geen trippy dingen doen. Het gaan wel naar trippy dingen kijken. Maar welkom. Dit is Minecraft. Dat is een kerk. Dat is een stad. Maar weet je wat we gaan doen? We gaan shaders testen. Want wie wilde nou niet shaders testen? Nee, we gaan vandaag... Ik heb een paar leuke shaders geïnstalleerd. En ik ga jullie echt trippy as shaders laten zien. Heb ik plaatjes gezien. Ik heb het nog niet getest, want jullie willen wel tegelijkertijd met mij kijken. Want dan wordt het extra leuk als jullie reacties zien van iemand die het ook nog niet gezien heeft. In plaats van, ja, dit heb ik al gezien. Nou, dit is dit. En dit is de volgende shader. Ja. En nu gaan we door naar de volgende. Die ziet er zo uit. Dit is hem. Nou, dat was de video. Dank jullie wel voor het kijken. Dan zie ik jullie bij de volgende video. Tot ziens. Nee, dat gaan we niet doen. Maar we gaan wel beginnen, want jullie willen niet te lang mij zien lullen. Jullie willen gewoon daadwerkelijk shaderpacks zien. Dus we gaan eerst mijn render chunks op 48 gooien, want dan kunnen we alles goed inladen. Dan laden we even snel alles in. Dit is trouwens, deze stad heb ik al eens eerder laten zien. Alleen die kerk heb ik nog nooit echt daadwerkelijk eerder laten zien. Die is ook gemaakt door mij en Reno. Samen met z'n tweeën hebben we deze gemaakt. Hij lijkt een beetje op de Notre Dame. Daar is van geïnspireerd, maar dat komen jullie ook niet om te zien. Jullie komen voor gekke shaders, dus... Ah! Oké, shaders 1. Dat is Jelly World. Ha! Oh, wat gebeurt hier? Ah! Oh. Wat is dit? Dit is best wel... Wat de hel? Wat gebeurt er überhaupt? Is het een meaning like dat je op jelly staat? Ho! Oh, wat is dit weird? Ho! Oh, dit wat? Oh, dat klopt niet. Oké, dit is weird. Ik kan ook niet recht lopen. Je loopt... Dit klopt niet! Kijk die binnenkant. Het gaat... Het gaat alle kanten op. Dat hoort niet. Dit is gewoon... Nee, dit hoort niet. Dit is weird, man. Is het onder water ook zo tricky? Kijk, dit kan nogal... Nee, dit kan ook niet. Dit klopt niet. Het is alsof er één aardbeving gaande is. En dat... Nee, dat... Dit kan toch niet? Kijk, die kerk. Kijk, die stad. Alsof er één massive party is. Dit is wel cool, though. Hey, man. Normale dag, ja. Dat was jouw... Jouw dag was ook normaal. Ja, nee, mijn ook. Niks aan de hand, toch? Het is gewoon een hele normale dag, zo. Het is gewoon een normale Minecraft dag. Oké, weet je, we gaan gewoon door naar de volgende shader. Dit was... Jelly World shader. We gaan nu naar de Acid. Kijk, dit is mijn normale shader. Kijk, het ziet er toch mooi uit. Alleen FPS is waarschijnlijk... Oh, die valt ook al mee. Kijk, dit is toch mooi. FPS is nog goed. Nou, oké. Dit is zijn normale shader. Nou, normaal is het ook wel echt next level, deze shader. Maar... Dit is gewoon een mooie shader. Shield shader is die. Dit is de hoogste versie. De Extreme Volumetric Lightning. Maar we gaan door naar de trippy shaders, want die zijn veel leuker. Oké, we gaan The Wave doen. Of World... is deze. Ik heb een beetje plaatjes, sinds ik voor mijn gevoel weet ik al wat nou de echte extra leuke zijn. Maar... Wat is dit? Het is gekropt! Het is gekropt! Je bent kleiner, dit hoort niet. Wow. Wow. Wow, dit is trippy. Dit is weird. Ook die wolken... Ik ga die wolken uitzetten. Oké, dit klopt ook gewoon niet. Het is glitchy! Dat is like... De grond. Dit is raar. Dit klopt niet. Nee. Nee. De wereld is like... Snap je? Het is like... Het voelt ook raar om hier nu doorheen te lopen. Want alles zakt naar beneden. Nee, en hij glitcht ook half. Ja, kijk. Dat is gewoon een cave. System daar. Je kan gewoon een soort van X-ray hierdoor. Wow, wat is dat überhaupt daar? Door. Dit was de wave. We gaan daar... Dit was niet de wave. Dit was World Curvature. Nu gaan we de wave doen. Wat houdt de wave in?
Oh, dit is like... Kijk, op zee zou dit dus echt next level kunnen zijn. Dit voelt niet eens trippy. Dit is meer gewoon... Ja, oké, het is best wel trippy. Het hoort niet helemaal dit. Het is zo raar, die... ik wil het op zee zien. Als ik op het schip zit, weet je... Dan kan dit next level zijn. Kijk. Oké, nee, dit klopt ook niet, want het schip die curved mee. Misschien dit, like... Ja, kijk. Dat is niet helemaal de bedoeling. Maar het is ook leuk hier. De stad is een beetje trippy. Oh, wacht. Ik ga deze ook even inladen, zo. Alles moet ingeladen zijn. Wie heeft dit überhaupt gedaan? Wie was er zo high en zo... Zoveel, wie heeft er zoveel drugs genomen en dit gemaakt? What the hell? Dit is gewoon niet de bedoeling. Maar het ziet er wel fancy uit. Het is wel... Het heeft iets. Zie je? Hier, dit. Het is zo raar. Want ik blok je. Het is toch smooth? Het ziet er gewoon clean en... Het ziet er gewoon oprecht clean uit. Ja, I don't know. Het heeft wel iets. Ik zou het niet gebruiken. Ja. Ik ga gewoon een keer een survival episode doen. Een hele episode lang deze trippy shit aan hebben. Maar... Er is nog één trippier, volgens mij. Volgens de plaatjes en de naam, die is ook best wel veelbelovend. De Acid Azide. Maar we gaan hem aandoen. Alleen ik vind deze wel echt... ik vond deze wel nice. Het ziet er wel... Het heeft iets leuks. Het ziet er gewoon satisfying uit, dit. Wat houd jij in, jongeman? Oh, dat is hetzelfde, maar dan... Het beweegt mee! Oh, nee. Oké. Oh, ik wil mijn hoofd meedraaien, omdat het helemaal een beetje schuin is. Oké, nee, het is nog fijn. Hoe is dit lopend? Kijk, zo valt het... Nee, dat valt niet mee. Het is zo raar! Hier, de wereld is daar omhoog. Links van je. Dus ik kan wel gewoon... Ik draai mijn hoofd! Ik moet mijn hoofd niet draaien. Kijk, want ik moet zo... Ik zit zo van... Dan kan ik beter kijken. Wow, dat schip. Stop, schip. Dat schip. Kom terug. Oké, dit is wel weird. Wow, dit is raar. Wat als ik heel snel vlieg? Ik snap waarom. Kijk, ik wil zo gaan kijken, maar ik moet gewoon... Ik ben de wereld kwijt. Ik ben absoluut kwijt. Waar ik nou heen... Oké, daar ergens is... Ik kijk weer in mijn hoofd. Daar ergens is de stad. Oké. Het kan... Lopend kan het nog, maar vliegend. En dan dit. Hier, kijk wat de fuck gebeurt er met mijn stad. The fuck is coming. Alles trilt alle kanten op. Het is echt één massive puin. Ik kijk weer in mijn hoofd. Dit dus. Nou, jongens. Leuk zo, Minecraft Shaders. Dat is mijn favoriete activiteit. Ja, nee, kan je maar één ding over zeggen. Kijk, nu komt het trekt er alweer bij. De drugs trekt weer bij. En dan denk je van, het is weg. En dan vervolgens komt het echt, het merged samen. Wat the fuck gebeurt er überhaupt? Ik denk dat dit toch wel de meest trippy one is. Hier, kijk, gaat het weer. Ik wil mijn hoofd weer meedraaien. Oh, maar deze. Wauw. Wie de fuck heeft dit? Wie heeft... Oh, kijk die kerk. Kijk, je zou denken hier... niks aan de hand, weet je. Gewoon een normale Minecraft dag. Toch voelt het iets anders. Het voelt weird. Als ik naar buiten kijk. Hier, dat klopt al niet. Maar, oké. En dan loop je naar buiten. En dan is alles is fucked up ineens. Alles. Niks klopt meer. En dan vlieg je omhoog. En dan is de wereld gewoon echt één grote mes. Dit voelt meer als een filter over je scherm. Die andere shaders die voelen toch wel meer als daadwerkelijk... De wereld is echt aan het fucking afsterven en iedereen gaat dood, weet je? Zoals dit. Die voelt wel iets meer van... Deze vond ik wel gewoon smooth, weet je? Het valt wel mee. Hey, Ming. Maar goed, daar houden we het dus bij. Mijn skin die blijft wel normaal. We gaan even... Oké. Dank jullie wel voor het kijken naar deze video. Het was trippy. Het is trippy. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Ik ga misschien meer mod shit uploaden. Dus ga ik gewoon mods testen. Als jullie het leuk vinden, comment dan even van... We willen meer mods! Hey Max, geef ons meer Minecraft mods. Of meer shaders, of meer plugins. Weet ik voor wat je wilt. Dankjewel voor het kijken. Ik zie jullie bij de volgende video. Allemaal even abonneren, want we hebben bijna 50.000 abonnees. En 50.000 abonnees... Ja. Dan, Ja, eigenlijk, I don't know. Dankjewel voor het kijken naar deze video. Ik zie je wel bij een andere video of niet. Weet ik wel. Bye!